Mathieu. Ik heb een Lego bakbrommer ontworpen. Ik had eerst al eentje van karton gemaakt voor het CBK in de Oosterpoort. En dat ging zo lekker dat ik... Ja, dat leek al een beetje op een Lego bakbrommer. Dus zo ben ik er eigenlijk bij de Lego bakbrommer uitgekomen. En dat is eigenlijk het begin. Dat was 2 jaar geleden. Inmiddels heb ik dus doorgebouwd tot een beter ontwerpje. En een website ontdekt van Lego waar je de officiële ontwerpen kan indienen. Ik moest met zulke rare dingen rekening houden. Toen ik voor de eerst een bakbrommer zag, dacht ik, wauw, wat is dat? En dan dacht ik, jee, en er zit ook een hondje op. Wat leuk. Nou, dat vind ik gewoon zo grappig. Dus dat moest heel erg, dat was heel belangrijk en nou, volgens mij heb ik al 1,5 jaar gedaan om een perfect hondje te vinden. Maar ook de constructie van het frame, dat was zo'n ontzettende toestand. Ik kan er gewoon heel goed mijn beeld houden. Het is ook veel cooler dan veel beelden die je op straat ziet eigenlijk. Ik ga liever naar de speelgoedwinkel, dat ziet er beter uit dan in het Groningen Museum soms. Nou ja, ik vind het gewoon super grappig. Het is een dingetje, het is een ding voor kinderen, maar het is denk ik voor iedereen leuk. En ook eens om stil te staan bij hoe leuk het is om iets te maken. Ik wil een beetje doorgaan met subcultuurtjes. En ik ben nu ook met het ontwerpje bezig, maar dat is eigenlijk nog geheim, want het is echt zo leuk. De bakbrommers is een beetje een soort vrijgevochten cultuurtje apart. Van als je die mensen kent, het is een hele grote club in Nederland. En het is allemaal wel een beetje een eigen scene. En als een buitenstander bijvoorbeeld bij de races komt kijken die er ieder jaar zijn, nou, je kijkt je ogen uit. We gaan gewoon kijken of we het halen, maar stem er alleen op als je het heel leuk vindt natuurlijk. En als je echt wil dat je een bakbrommertje kan kopen. Of voor je neefje of je opa. Ik zou het ongelooflijk vinden natuurlijk. Ik zou het ook een hele goede grap vinden. Dat je dat, ja, voor elkaar kan krijgen.